Het was 19 december. En dat was zo net zo voor de feestdagen. En ik wist dat ik ieder moment vader zou kunnen gaan worden. En ik zat op kantoor op dat moment en mijn vriendin Suus die zat thuis met zwangerschapsverlof. De tas stond klaar om naar het ziekenhuis te gaan, dus eigenlijk alles stond klaar. En we wisten het kan ieder moment een keer gaan gebeuren. En ik was aan het werken en ik kreeg toen een sms'je van Suus, Niek, je moet naar het ziekenhuis gaan. En toen dacht ik ga vader worden. Terwijl ik naar de auto ging, heb ik nog een paar keer proberen te bellen met Suus, maar ik kreeg haar maar niet te pakken. En ik dacht, die zal wel ergens op mijn bed zitten te puffen. Ik kwam bij knooppunt Leenderheide en toen belde Suus mij terug. En ik nam op. En eigenlijk, ze zei al meteen van, het is niet goed met Matthijs. Hij is overleden. Op een bepaald moment kon ik doorrijden, met mijn ziekenhuis aangekomen en ik kwam op de verloskamer. En ik zag toen Suus op bed en ik zag dat ze zag mij en ik zag haar. En we moesten allebei meteen gaan huilen. Ja, want ik zag ook meteen, want ik had ergens nog een hoop, maar die was meteen weg. En ik weet nog op het moment dat hij eruit kwam, toen zag ik eerst puur alleen even het topje van zijn hoofd en dan zie je haartjes. En en ik zag dat hij blauw was. En dan weet je, dan is alles, dan is het gewoon voorbij. Ja, een mooie zwangerschap gehad. Geen zorgen. En we mochten inderdaad voorbereiden op een week voor de keizersnee. En fijn weekend ook wel gehad. De laatste weekend. Alles klaarmaken thuis. En ik voelde me 's ochtends wel wat onrustig. Een beetje harde, ik dacht dat ik harde buiken had. Dus ik dacht, misschien gaat het al gebeuren. En een beetje zo'n onderbuikgevoel, onrustig. Of dat ik het kindje wel voelde. Dus dat was het ook voornamelijk. Van, voel ik het wel? Ja, toen had ik zoiets van, misschien toch eventjes laten checken in het ziekenhuis. Om te kijken hoe de echo was. Ja, en toen was het eigenlijk in 3 seconden inderdaad dat de gynaecoloog ook zei uiteindelijk van, die deed de echo ook weg. En het enige wat ze zei, het hartje klopt niet meer. We kunnen er niks meer voor jou doen. Ja, en dan raak je gewoon toch wel een beetje in shock. En dan voel je ook echt wel alles wegvallen. Ja. Stort je wereld in. Ja. 16,5 was hij. Zat op school, sporten, vrienden, vriendinnen. Baantje in de weekenden, gewoon een lange, dunne slungel. Intelligent, lief, sociaal. Gewoon een lekker jong. Ja. Het was kerstviering voor de docenten die middag. Dus de leerlingen waren allemaal vrij. Dus we wisten, hij komt vroeg thuis. Is hier thuis gekomen, binnengekomen. Heeft zijn fiets in de garage gezet, zoals we dat altijd deden. En toen op weg naar de garagedeur, om de garage op slot te zetten, is hij gewoon zo hartstilstand en dood neergevallen eigenlijk. Wim die vond hem en die riep mij en toen ik erbij kwam, dan zag ik dus al van dit is helemaal mis. Dus ook wij gingen hem reanimeren. Je hoopt gewoon op een wonder. Je hoopt op een wonder, tegen beter weten in eigenlijk. Maar, je wil het niet weten nog, maar je weet het al gewoon. En bleek dat zijn hart niet goed was. Ja, op een bepaald moment kon ik Matthijs vasthouden. En dat was gewoon
was gewoon totale horror. Dat was gewoon alles wat je niet wilde. Een jong leven wat gewoon stopt. Zomaar. Zomaar. Vanuit het niets. Geen ziekte, geen ongeluk, gewoon vanuit het niets. Kan het zomaar gebeuren? Ja. Ik heb zijn ogen nooit gezien. Je hebt hem nooit horen huilen. Dat zijn allemaal van die kleine dingetjes. Ja. Dan pas echt beseft. Dat je denkt van ja goed, dat missen we dan. En Ja. dan komt het besef ergens ook wel weer hard binnen. Ja. In het begin, toen hij er net was, wilde ik zijn naam niet zeggen. Ik wilde niet erkennen van dit is Matthijs, dit is hem. En dat was heel, heel, heel idioot. Want ik ben echt papa geworden daar. En dat was iets wat ik gewoon de hele tijd even niet wilde erkennen op dat moment. We hadden eigenlijk nooit, geen gezinsfoto, hebben we nooit laten maken of zo. En op dat moment had ik zelf al heel sterk wel het gevoel van, ja, ik wil gewoon foto's hebben nog van ons. En die verpleegkundige, die had dat niet gehoord, maar die kwam zelf met Make a Memory en die vertelde van, nou, er komt dan dus een fotograaf die dan foto's komt maken. Dus er was meteen, nou, graag, ja. Ik had al meteen zoiets van, ja, dat moet je doen. Want nu kun je het doen. Het is gewoon gratis, je hoeft er niks voor te betalen. Iemand komt er gewoon foto's maken en je krijgt die foto's. En... Ja, wij wisten Ja. eigenlijk helemaal niet wat het Nee, wat om het 10 uur inhield. staat er dan opeens eigenlijk gewoon een professioneel Ja. fotograaf bij je op de kamer. Die weet waar die voor komt. Ja. Die zich in kan leven in de situatie. Zeker, ja. Hij was heel respectvol. Want hij vroeg ook van, vind je het goed als ik Matthijs even aanraak? Dat ik bijvoorbeeld zijn handje even omdraai om een foto van zijn hand te maken. We hadden ook bepaalde ideeën wat we mooi zouden vinden. En ja, daar ging ze heel goed mee om. Ja. Om onze wensen daarin ook uit te spreken. Want ze zegt ook van, ja, weet je, dit is nu eenmalig. Hè? Je hebt 1 kans die je moet pakken. Ja. En je hebt maar zo korte tijd waar je over kan denken. Zelf hebben we nooit foto's gemaakt. Als gezin, zeg maar. En iemand doet dat gewoon. Die komt jou als gezin daar nog vastleggen. Ja, dat is heel bijzonder. Ja. Een tijd later kwamen dan opeens de foto's binnen. Die foto's die zijn ja, van dat moment en hoe het was. En die doe je dus ook wel beseffen van ja, het is echt gebeurd, hè. Het is echt gebeurd. Hij is echt overleden, echt in het ziekenhuis. En Ik weet wel dat toen die binnenkwamen, dat wij voor het eerst een mooi beeld van hem zagen. Want daarvoor hadden we eigenlijk alleen maar die horrorbeelden van het ziekenhuis. Toen ik die foto's in ieder geval zag, dat was een mooi beeld van hem. Een beeld om trots op te zijn, zeg maar. En trots, ondanks alle ellende die er eigenlijk ook bij zit. Ja. Maar dat zie ik nog steeds in de foto's Ja. terug. Dat ik denk van ja, hier ben ik trots op ons ventje. we hebben heel veel foto's van Thijs. Ze zijn allemaal handierbaar. Maar die foto's van dat moment, dat zijn wel mijn dierbaarste foto's, denk ik. Ja. Het rouwen, dat gebeurt echt later inderdaad. Je wordt ook echt wel geleefd. En ik had heel erg foto's daarvan nodig. Ik wilde heel veel terugkijken, ik wilde hem zien. Het helpt mij zeker wel om een plekje te geven. Mathilda is na Matthijs geboren. Ze heeft hem nooit in levende lijve gezien. De foto's helpen ook om dat verhaal te kunnen vertellen. We proberen haar ook op te voeden met het gevoel dat Matthijs onderdeel is van dit gezin. Die foto's die we hebben gekregen zijn zo waardevol. Voor jezelf, hè, voor de verwerking, van wat is er gebeurd. En dat wordt gewoon vastgelegd met elkaar in al je kwetsbaarheid. Make Memory zit in mijn hart, voor altijd gewoon. Ik heb niets van Matthijs. Ik heb niets van hem. Ik heb alleen mijn herinneringen van 4 dagen.
En die herinneringen die vervagen langzaam. Sommige details vallen weg. En dat ik die foto's heb, die zorgen ervoor dat ik hem altijd nog even in detail kan bekijken. En ik zal nooit weten hoe zijn stem zal zijn. Ik zal nooit weten wat voor kleurogen hij heeft. Maar die dingen die heb ik wel van hem. En ja, daar ben ik gewoon heel trots op.